Samen in Terborg bij een woning. Wat is hier precies aan de hand? Nou, gisteravond kregen we een aanleiding van een melding, de informatie dat hier onderdelen van wapens zouden liggen. En dan zijn we naar de deur gegaan. En die lagen er ook inderdaad. Het zou een kleine hoeveelheid zijn. Het was naar aanleiding van een advertentie op Marktplaats. Zijn we hier gaan kijken en we troffen aanzienlijk meer aan dan toegestaan is. Nou, zijn jullie druk bezig met de woning aan het ontruimen? Ik zag dat er behoorlijk wat spullen in beslag genomen wordt. Kun je daar iets over vertellen? Ja, er zijn diverse spullen in beslag genomen. Er wordt dan bekeken van wat legaal is en wat niet. Dat moet uitgezocht worden. Voorlopig nemen we alles waarvan denken dat het niet legaal is, nemen we in beslag. En dat zal dan beoordeeld worden of dat vernietigd moet worden of niet. Is ook de EOD aanwezig? Wat kwamen die doen? Nou ja, materiaal waar we niet zeker van wisten of dat veilig was of niet. En daarvoor hebben we de EOD erbij gehaald. En die hebben wat spullen meegenomen. Ja. Heeft u enig idee hoe deze spullen bij deze mensen terecht zijn gekomen? Nou ja, ze zullen het verzameld hebben. Hoe en wat en waar, dat durf ik niet te zeggen. Dat gaat het onderzoek uitwijzen. Ja. Gaf het nog problemen voor de buurtbewoners, gezien wat de EOD heeft meegenomen? Nee, we hebben het omzichtig benaderd en de situatie is ten alle tijde veilig gebleven. Er is geen risico geweest voor de omgeving. Okay, en wat gaat er nu verder nog gebeuren? Nou ja, er zijn twee personen aangehouden, die zullen gehoord worden. Dit wordt beoordeeld en dan zal het naar justitie gaan. Jammer dat je ook van het donkere...